Goedemiddag en welkom bij Joet. Postbedrijf PostNL opent een sorteercentrum op het Jereveen. En dit smiet de gemeente voor de komende jaren tussen de 400 en de 700 banen op. De komende jaren sluiten de 6 Lietse sorteercentra van PostNL in Friesland. Onderdeel van een grote reorganisatie, omdat er heel iets minder post verstuurd wordt. En daarvoor in het plak komt in het Jeddere SCI-gebouw langs de A1 bij het Jereveen een grote sannium centrale voorbereidingslocatie. Dit is van regionaal belang. Dit overstijgt het belang van Heerenveen. En je creëert extra werkgelegenheid, weliswaar part-time banen, maar toch tussen de 500 en 700. Nou, en dat in deze tijd, financieel lastig, economisch lastig, daar zijn we hartstikke trots op. Jongeres Iris Kroes van Drachten stiet in de finale van de talentenjacht The Voice of Holland. Never open myself this way. Life is ours, we do it our way. Met dit nummer uitzoegen Iris Justrion haar coach Marco Borsato en het publiek. Iris is een van de 4 kandidaten die teruggingen is naar de finale. Ze had het zelfs net verwachten. Wie denkt dat nou? Gewoon Iris uit Drachten stiet gewoon in de finale van de Voice of Holland. Nee, ik had het echt gewoon nooit verwacht. Ik had het wel heel graag gehoopt en ik had altijd wel gedroomd. Maar ja, echt, verwacht echt nooit, nee. De finale van The Voice of Holland is na weken vrij te zien. Iris mag het dan opnemen met zijn 3 oren jongens. De Frieske Nationale Partij bestiert 50 jaar en dat wordt Joet viert. Een paar 100 FNP'ers kwamen van de midden in Jennewoord bij elkaar om stil te staan bij het jubileum. Het feest wordt onder oren vierd met het uitgaan van een glossy, of op zijn Fries zijn een glimmer. De FNP is in 50 jaar uitgegroeid naar een volwaardige politieke partij. Bij op het stuit 58 raadsleden, 9 wethouders, 4 stedenleden en 1 deputaire. Het hele hier zit bij de FNP in het teken van het jubileum. Bij onder oren de Europese EVA-conferentie die in Friesland houden wordt. De EVA is de politieke partij dat de FNP met tal van oren Europese minderheidspartijen inzet. De trein van Arriva rieden goed neffen schema. Dat blijken uit de eerlijkste cijfers van spoorbeheerder ProRail. Van de trein in het noorden kwam in 2011 haast 90% op tijd om. Het vervoersbedrijf met het haatkantoor op het Jereveen bloot je met concurrenten een eind voor. Landelijk riet 87% van de trein op tijd. De dorpen Nijbregen en Haskedieken krijgen een kuienpaad door Harrenbosk. Meer dan 40 vrijwilligers wie nu druk dwaanden om het paad om te lezen. Het initiatief is onderdeel van de culturele haatstad 2018. De inwoners van het dorpen hebben bot verlet van een kuienpaad door het bosje. De mensen die kunnen nou echt meer een rondje maken om te kunnen lopen. Normaal moet je bij het fietspad langs, bij de straat langs. Maar nu kan je zeggen, ik ga mooi echt door de natuur heen te lopen. En dat is het mooie hiervan. De route moet aansluiten op de bestaande pilgersroute van Sint-Jabik naar het Spaanse Santiago de Compostela. En er worden 4 cirkels in het bos kapt met de letters Dodo. Dodo wie een mons die in de 13e eeuw bij Haskediek een libbe had en de rekstoorn is. En op voetbal Cambuur is de tweede competitie gehaald, teleurstellend uit inzet. In Sittard kwamen de Leeuwarden in Fortuna net verder als een 0-0 leaguespul. Het was een matige vertoning van 2 ploegen Justrion in Sittard. Hier wel mooi de mooie kans voor Martijn Barto. Hij speelde van Mark de Vries, maar hij zit de bal krek van ons. Het zou eigenlijk de mooiste mogelijkheid van de eerste helft te wezen. Gommans, spits van Fortuna Sittard, die verrast hier te loeken hast, maar het is Droster die dat al hier op liet te lossen. En zo bleef het 0-0. Op slag van rest, dit is een vrije trap van Ozan Turk, de Leeuw eronder terug. Van der Heijden schrikt zodanig dat hij eigenlijk niks docht. En ze eindigt een teleurstellend eerste bedrijf in een 0-0 staan. En die teleurstelling zou eigenlijk net van de wedstrijd aangaan, want het wie net best wat bij de ploegen het publiek presenteren. Dit schot van Schraaien gaat ook heegoer. Riksen keer net bij de voorzet van de rechterkant, Likas Hoesen trouwens. En zo viel het al een beetje aankomen. Dit wordt een echte 0-0 wedstrijd, zeker als Van der Heijden te min uitzoeking in deze actie leidt. Cambuur 0-0, Sint Fortuna Sittard. Teleurstellend. En dan sjuggen we het besluit nog naar de waarsverwachting. Vannacht ligt de frost en daartoe kan het op gwonplakken glad wezen. De wind komt uit het noorden waai en is zwak. En manier wordt het dus rutenskrapje. De zinnen liet hem verder op het dag nog wel aardig zien. Er stiert een zwakke wind en het is maximaal 6 graden. In de joentijd en nacht vriest het op een nij een paar graden. En dit weer in het kwad. Meer nijs is er om 6 uur.
Nog een mooie dag verder.